Wat heel je al voor spul? Playmobil. Het is een flinke collectie, ook het station. Ja, het is heel wat. En waarom staat jouw tuin vol met Playmobil? Omdat achter mijn schuur wordt verbouwd. En daar kan het even net niet in. Maar waarom heel zo volle Playmobil? Dat is een soort Playmobil museum. In wording. En wat spreekt jou de zijn aan? De creativiteit die je daarmee kan hebben. Je kan je eigen fantasie laten spelen. En is dit nou alles wat we hier zeggen? Nee, het is maar een klein gedeelte. Want er is ook een wall of Playmobil. Nou, hier is het. Welkom in het toekomstig Playmobil Museum. En nu ga ik heel langzaam naar mijn topstuk. Een reuze Playmobil pop. Het beweegt allemaal. Het draait allemaal. En die heb ik net een aantal dagen binnen. Je vertelt dat je autisme hebt, klopt dat? Dat is zeker. Sommige mensen die denken dat het autisme per se een ziekte moet zijn. Maar het kan ook leiden tot creativiteit. En dat wordt niet altijd gewaardeerd. Mensen die het moeilijk begrijpen wat autisme inhoudt. Omdat je juist verschillende soorten hebt. Is deze Playmobil-sammeling en deze plan, is dat dan een uiting van dat autisme? Het is best mogelijk dat dat er sterk mee te maken heeft.